prijzen als de ideale thuis voor het beeld The House on Basement van John van Oers. En dat ziet eruit een beetje als het skelet van een huis en dat willen ze iets verderop zetten aan de Groenlaan. De markt is dat eigenlijk een beetje. Daar gaan ze hun huis slopen en het beeld in de plaats zetten als ze dat willen natuurlijk. En daarvoor mogen ze vanaf nu strijden tot 1 uur. Veel succes, Herzelen! En het lijflied dat ze al een paar weken gebruiken om iedereen achter het beeld te scharen is Our House van Madness, dat ken je wel. En dat gaan ze nu ook live brengen. Dit zijn de Fat Cats, of zal ik zeggen de familie Soufriot met nog een aantal muzikanten erbij. Papa Armand en dochters Ruud en Free Soufriot. Dit zijn de Fat Cats. She needs to rest, the kids are playing out downstairs. Sister's sighing in her sleep. Brother's got a date to keep, he can't hang around. Our house, in the middle of our street. Our house, in the middle of our house, it has a crowd. There's always something happening and it's usually quite loud. Our mom, she's so house proud. Nothing ever slows her down and a mess is not allowed. Our house, in the middle of our street. Our house, in the middle of our house. In the middle of our street. Our house, in the middle of our. Father gets up late for work. Mother has to iron his shirt. Then she sends the kids to school. Leaves them off with a small kid. She's the one they're going to miss in lots of ways. Kids are playing out downstairs. Sister's sighing in her sleep. Brother's got a date to keep, he can't hang around. Our house, in the middle of our street. Our house, in the middle of our house. In the middle of our street. Our house, in the middle of our house. In the middle of our street. Our house, in the middle of our house, in the middle of our street. Our house, in the middle of our. De Fat Cats, ja, een volledig Herzeelse bezetting, zal ik maar zeggen. En ik ga even naar het opperhoofd van de band. Ruud, dat ben jij toch, hè? Ruud Soufriot? Ja. De Fat Cats, wie zijn dat eigenlijk? Goh, de Fat Cats, dat is een Herzeelse band en dat is Stefan aan de gitaar en Dijon aan de drums en Yveske aan de bas. En we missen onze Crazy Cat, want die staat in het onderwijs en die kon vandaag geen verlof krijgen. Ja, die mensen van het onderwijs toch, hè? Maar goed, jij zingt daar normaal in, maar jij hebt hier eigenlijk voor een soort familiereunie gezorgd, hè? Hoe is dat gegaan? Ja, voor de allereerste keer, hè. We zijn allemaal van Herzelen en voor de allereerste keer spelen wij dus samen met mijn papa aan de gitaar en met mijn zus meezingen, dus dat is zalig, hè. Dat is echt. Mensen, we maken hier een uniek moment mee. Ik ga even achteraan, want hier zit hij, de stamvader zal ik maar zeggen, zeker van de Soufriots. Armand, hoe voelt dat nu om met jouw dochters te spelen? Fantastisch, hè. De echte eerste keer? Dat is de eerste keer, ja. En jij speelt gitaar, hebben ze eigenlijk de muzikale microben van jou meegekregen? Ze zijn veel beter. Dat is heel bescheiden, maar je hebt dat heel goed gedaan. Ga ik ook even naar Free. Natuurlijk ook heel tof dat jij erbij wou zijn om te supporten voor Herzelen natuurlijk. Hoe voelt het om hier terug te komen, want je woont hier ondertussen niet meer, hè? Ja, nee, ik woon hier al heel lang niet meer, maar Herzelen, dat is eigenlijk mijn muzikale thuis. Ik heb hier alles geleerd
Mijn basis is hier gelegd, notenleer, jeugdkoor. Ja, want het is begonnen in het koor. Jullie zongen samen, dacht ik, hè? Zongen wij nog samen gezongen? Nee, we hebben nooit samen gezongen, maar we hebben wel in hetzelfde koor gezeten. Sing-a-song onder leiding van Jules de Rijk. Een van mijn helden. En ja, dat hoort bij Herzelen. Dat is Herzelen, mijn muzikale basis. Ja, tof dat je wou supporten. Gaan ze dat hier winnen, dat beeld, denk je? Ongelooflijk, ongetwijfeld, natuurlijk. Ja. Oké, en stel dat jullie gezang hier niet helpt of zo, kan je het nog altijd vragen aan Megatobi, zeker? Ik zal hem eens bellen. Voilà, oké, goed. Dankjewel. In ieder geval de Fat Cats en de familie Soufrio.